Zeeland? Nou, Monk, we gaan naar Noord-Beveland. Je gelooft het niet, maar we gaan vissen. We gaan op een schip. 7 man op een doodskist. Hé, Monk? Lekker varen. We zijn op weg naar Colijnsplaat. Vanuit de haven daar gaan we de Oosterschelde op en gaan we sportvissen. Monk zit lekker, hè, lieve jongen? Je bent mijn zeehond. Zou het daar zijn? Kijk, zeehondentocht of sportvissen. Hier, dit moet het zijn. Hoi. Goedemorgen. Is dit de Desiree? Ja, dat klopt. Ik ben Free. Oh, hoi. Dat is Monk. Kom maar, Monk. Hop. Sportvissen is vissen voor de lol. De Desiree is een van de laatste sportvisschepen op de Oosterschelde. We gaan lekker vissen. Als ik wat vang, dan hoop ik dat ik een zeetongetje vang. Gaan we voor anker? Hoe diep is het? 15 meter. 15 meter. Ja, 15 meter water. Oh, gadverdari. Oh, Mooie pieren. doe jij het? Zo vasthouden. En dan rijg je hem erop. Hij heeft geen gevoel. Nee, ik denk het niet. Dus dit zijn pieren, hè? Dat zijn zeepieren. Ja. En wat zit er nou allemaal? Ja, een beetje platvis op het moment. Ook tong? Nee, dat zit er nog niet. Dat komt straks weer wel, maar dan moet het wat warmer worden. Oh, kijk. Het is nu lang koud nog. Moet nog vieren? Ja, een meter of 15 naar beneden. Hè. Dat aas moet op de bodem liggen. Ja, natuurlijk. En goed lijn geven. Dus we zitten vooral op de platvis nu. Ja. Proberen de platvissen te vangen. Zitten er veel zeehonden ook? Ja, en er ook veel. Ja, hè? Ze zijn nog gevaarlijk ook, hoor ik wel eens. Ja, daar moet je niet bij komen. Nee, hè? Dan bijten ze je. Nou ja, dat weet ik niet. Ik heb het nog nooit gedaan, dus ik ga er niet naartoe op. Nee, Ik dat laat ze is gewoon in zielig. de waarde. En hoeveel mensen komen er nou vissen zo in het voorjaar, zeg maar? Ja, die vestclubs, die komen Ja? in de weekenden veel. Maar ben u de enige die hier nog zo'n boot heeft? Oh, de enige, er zijn er nog enkele, maar dat is niet veel meer hoor. Nee. Nee. Maar is dat omdat de sport niet meer zo populair is? Of? Nou, de sport op zich is nog wel populair, maar ja, die vangsten nemen wat af. En de jongere generatie die doet het niet zo. Nee, dat is waar. maar eventjes, die willen liefst Achter even een paar uur vissen en dan als ze weer ergens anders naartoe kunnen of als ze wat anders kunnen doen. Ja. Ja, en nu maar wachten dan, hè. Het zou toch wel geweldig zijn als we nou ineens een hele lekkere tongschar eraan hadden. Ja. En hoe gaan ze dan dood? Geven ze een klap op de kop? Ja, de meesten hebben wel een klap op de kop. En jij? Ik doe, ik gooi ze meestal zo in het water. Terug. Nou ja, of als ze te klein zijn wel, maar anders En dat is sportvissen Ja, eigenlijk, ja, hè? Ja, dat is sportvissen. Ja. Kijk, jij beet een krabbetje. Oh, Een krabbetje. Dat is geen vis, hoor, maar. zou die nou in de haak zitten? Nee, die zit aan die pier. Die zit lekker aan die pier te knagen. Ja, die eet het op. Och, sorry jongen. Zet hem even in de pierenbak. Hier, kijk eens.
Dat moet een paradijs zijn voor dat krabbetje. Echt een paradijs. Ja. Al ietsje beter. Ja, laten vieren. Hè. Laten gaan. Ik voel die spanning, hè. Dat je ineens die ruk voelt en dat je tak. En dan dan geef ik hem gauw aan Joop. Ik ben laffe vissen. Een beetje slepen zo. Een Slepen. klein beetje draaien en dan een klein beetje trekken. Zo. Het is toch wel een gek soort spanning, hè? Hè? Ja, Je wacht op iemand die je nog nooit gezien hebt, hè? klopt. Maar dat is niet echt heel wederzijds. Althans, niet de blijmoedigheid erachter. Ja, je hebt een visje. Een heel klein visje. Ah, gossie. Wat is het? Ja, dat moet je even zoeken, hoor. Het is Zoiets, ja. iets. Ja, wel een grondelachtige. Ja, dat kan. Die? Nee, hij heeft een dunne, nou, dun staartje, maar het is wel een grondelachtige. Vind je goed dat ik hem teruggooi? Ja, hoor, ja. Want ik heb het idee dat hij stikt. Ja. Ga maar gauw. Ja, daar gaat hij. Ja hoor, die loopt. Dag schatten. Bedankt. En gelukkig kunnen we nu even naar binnen. Lekker warm en droog worden. En vis eten. Hebben we er zin in, jongens? Ja. Kom maar, Monk. Oh, hè? Wat gaan we nou krijgen? Hoi. Het is geen weer om buiten te staan. Nee, dankjewel. Kom, Monk. Dit restaurant is in de wijde omtrek bekend om zijn vis en in het bijzonder zijn tong. Erik Lentink nam de zaak ooit over van zijn vader en heeft, en dat kun je wel zien, aan de inrichting nooit iets veranderd. Ja, eigenlijk, mijn ouders zijn in 64 hier begonnen. Ik kwam uit Amsterdam. 64? Ja, in 64. En eigenlijk zoals het nu allemaal is, de lampen, de kasten, dat was het toen ook allemaal al. En ik zie ook die lampen die hier hangen, die heb ik thuis ook, dus ik voel me helemaal op mijn gemak. Ja, die hangen al meer dan 50 jaar hier. Dus. Ja, geweldig. Ja. Maar ik ben hier voor de gebakken tong. En die heeft chefkok Hans, die hier al een eeuwigheid in de keuken staat, tot kunst verheven. Hans. Ja, hallo. Hi, man. Dag mevrouw Spief. Hallo, Hoe is leuk het met je u? te ontmoeten. Ja, oké. Heel goed, dit Oké. is de keuken. Ja, Ken jij zijn vader en moeder nog? ja, ik heb met Erik zijn vader, die heeft mij opgeleid hier zo, dus. Oh, hoe ben je begonnen dan? Nou, Als afwasser? ik ben begonnen als afwasser. Toen was ik Ja? 15 jaar, we hebben een vakantiebaantje. En ik doe het nou, ik ben nu 73, dat mag je dus weten. Echt? Ja, 73 jaar. Ik ben eigenlijk al Ja, net dat tussen- moet haast wel, ja. Maar weet je wat het is? Ja, personeel, hè. Koks, bediening. Ze zijn er bijna Ze zijn er niet. niet. Maar luister eens, kan Ja. jij mij dan uitleggen hoe dat moet met die De tong? tong, ja, nou. Want we- dat valt niet mee, platvis. Nee, kijk, we bakken gewoon in gewoon boter. Het is gewoon margarine. Dus geen roomboter. Roomboter is veel te zwaar. Als je veel tongetjes moet bakken, moet je een krachtige vuur hebben. Dat moet er echt hoog staan. Power, in het begin. Ja, je moet niet zwak Nee, worden. niet blijven gaan, maar Nee, ze moeten, als ze erin Power, gaan, ja, moeten ja, ze ja. tak. tak. Dat is de grote tong. Ja. Kijk, die zijn vanmorgen aangevoerd hier zo. Oh ja? Die moeten zelf nog even schoonmaken. De kop eraf en kijk. Dat is al gebeurd. Ja, het is al gebeurd. Dat hebben we vanmorgen gedaan. We krijgen elke dag... Kijk, Goed ja. gesprek kan je er niet meer mee voeren. Nee, kijk. En dit is de sliptong. En nu ga ik enkel deze tongetjes ga ik enkel met zouten. Een Ja. beetje zout erover. En dit is dan het mengsel van bloem en paneermelk. Kijk, we doen dit hoofdzakelijk om de kleur voor de tong. Omdat hij nog lekker bruin wordt. En zo dan krijg je een mooi bruin. bruin Anders blijven ze zo blank. Anders blijven Ja. ze blank. Dus hij kan er nu al in. Ja hoor. Ze moeten hard gebakken worden in het begin. Dat Ja. is heel belangrijk. Maar niet te hard. Nee, want niet dan te hard. verbrandt het. Kijk, anders verbrandt het. Kijk. Kijk, nu krijg je een beetje kleur op de Ja, tong. ja. Ja, dat Kijk. moet je hebben. Kijk. Nou, daar gaan ze. Daar gaan ze.
Hey, en jullie doen het met bananen. Kijk, oh, dat zou je Ja. mee hebben. Ja. Ja. Maar dat is heel simpel hoor, daar stelt niks voor. Dat kan Maar iedereen. dat is zo lekker, die vis met het fruit. Ja. Jongens, water loopt me in de mond, joh. Ziet er geweldig uit. Oh, godverdrie. Kijk eens hoe dat gaat, jongens. Echt gelijk als een waaier worden ze neergelegd. Pak de citroen. Ah, ik snap het. Dan gaat hij eroverheen. Kijk, Oh, niet, potverdrie. niet te veel. Dan zet ik er nog wat citroen op. Jezus. Kijk. Hans, wat een verrukking. En zo'n leuk garnituurtje erop. Kijk, daar zou je Oh. zeggen. Kijk. Kijk. Oh, Hans. Dan ga ik zo de frietjes halen voor jullie. En dan zeg ik, eet smakelijk. Hè? Dankjewel. Geniet ervan. Hartstikke fijn. Jij ook bedankt voor, Ja, voor de leuk. assistentie. Nou, Hè? graag gedaan. Oké. Ja, jongens, het is echt verwennerij, hoor. Wat een rotwerk, hè. Ik ga toch eerst even die zeetong. Ja. Het is niet normaal. Het is echt gewoon niet normaal. Armin, kom jij er even lekker bij zitten, joh. Ik heb hier een hele vis voor je neergelegd. Heeft het allemaal gesmaakt? Ja, het is echt, ja, ik blijf het maar zeggen, maar het is zo lekker. En ik ben zo blij dat ik het heb kunnen zien. Want nou weet ik echt hoe het moet. Ja, probeer het thuis maar eens. En dat banaantje, Ja, toch een lekkere combinatie wel, hè? een hele goeie. Maar ja, dat bestond wel, hè. Dat is Solo Picasso en zo. Klopt, En bij klopt. jullie is er iets met die bananen. Je vader haalde bananen? Nou ja, mijn vader zat op de grote vaartvoer, chef hofmeester. Die maakt allemaal reizen, ging naar Indonesië. En daar serveerden ze ook gebakken banaan bij, Ja. de vis. Dus Toen kwam hij terug, die geïntroduceerd en dat is eigenlijk een groot succes gebleven alle jaren. We hebben bijvoorbeeld een buurman. Altijd als ik eet dan, ja ik wijs daar naartoe, want er zit een luikje naar zijn huis toe. Dat is En niet als waar. hij eet, eet de kleine tong met banaan. Ik kan het laten zien aan je. De Dan buurman. belt iemand vervolgens bestelling door. En dan gaat de schilderij weg Niet! en dan gaat het luik open. En dan aan de andere kant, Daar woont de buurman. Ja. dan schuiven ze zo het eten door. En die bestelt, die belt en die zegt ik wil graag een... Tongetjes met banaan. Bijna En die altijd. gaat hier dan Ja, doorheen. klopt, klopt. Uniek. Jeetje, wat een storm. Het is toch geen weer om opnames te maken. Ik zie nu wat. Er komen paarden aan. Wacht eens, doe jij even de mond. Moeten jullie er niet op? Goedemiddag. Goedemiddag. Oh, my. Gaan jullie er niet op? Ja, weer erop? Ik wil er wel op. Nou, komt er maar op. Hoor. Kom uit. Oh, my kind. Oké. Wat doen we hier? Ik zit ineens op een paard. Rij je er zelf niet op? Nee, kan niet. Ongelukkig. Kan niet. Ach. Marinus van Damme blijkt een bekende verschijning in Colijnsplaat. Door zijn slechte heup kan hij geen paard meer rijden. Maar hij laat ze nog wel iedere dag uit. Wel, hoe zit het zo dan? Lekker, Reed je vroeger wel? Ja, vroeger wel, ja. En dat gaat nu niet meer? Nee, ik heb ongelukkig een slechte heup. Oké. Ja. Maar dan loop je mensen, zodat ze Ja. er toch uit kunnen? Ja, of ik ga met de fiets. Oké, ja, dan lopen ze lekker mee. Dan kunnen ze rennen. Dat is geweldig, wat een liefde. Hoe heet deze? Dit is Mandy. Mandy, Ja. my baby. En dit is Dasko. En staan ze anders op stal? Nou ja, op het ogenblik wel, joh, want het is helemaal te nat in de wei. Hè. Nou, je maakt wel mee. Hè? Gewoon, zo loop je op straat en zo loop je. Ben je zo paard. Honden weer, hè, Monk? En dan gaan we nu
naar Kortgene. Hé jongens? Want in Kortgene hangt Suzanne boven in de toren van de kerk met een gewicht van 900 kilo. Nou, dit is dus de kerk in Kortgene waar de klok hangt. De klok Suzanne, die gepikt is door Cornelis Tromp. Want in 1674 veroverde de Nederlands luitenant-admiraal Tromp een Frans schiereiland. Volgens het oorlogsrecht mocht hij de kerkklokken opeisen. En dat deed hij. Jeetje, Mira. Wat een dag! Ja. Hi Karin, Vree, hoi. Karin. Het ziet er niet uit alsof hier diensten gehouden worden nog. Die worden wel af en toe gehouden. Op het ogenblik ligt dat even weer stil, omdat we nu in de winter met de energiecrisis wat diensten centraal doen op het eiland in één kerk die makkelijk te verwarmen is. Maar normaal gesproken worden hier al diensten gehouden. Ja, en dan kunnen de mensen gewoon in een gemakkelijke stoel met een tafeltje precies. zitten. Dit was de grote verandering die we hier gemaakt hebben. Mag ik er even op? Ja, zeker. Ja. Oh, dat heb ik altijd graag gewild. Oh, dat kan je niet zomaar lezen, Karin. Dit is oud-Nederlands, denk ik, toch? Ja, dat is natuurlijk uit de tijd van de Statenvertaling. Ja, dat is oud-Nederlands. Huus en de hemme, de ene de huurde, hè? Kijk, het kan wel. Het is mooi dat die band met de geschiedenis er op deze manier is. Hè? Oude teksten die er nog liggen. In de praktijk Wordt er lezen we uit op... dit boek nog gelezen? Nee, in de praktijk lezen we op zondag modernere vertalingen. En dan nu naar Suzanne. Zij werd dus als oorlogsbuit uit Frankrijk meegenomen. De klok Suzanne werd uiteindelijk aan Kortgene geschonken. Jeetje man, wat een klokske. Mooi hè? Nog nooit zo dicht bij zo'n klok geweest ook. Meer dan een meter in doorsnede, diameter, Ja, 915 kilo zwaar. en is dit brons? Oh, Ja. Ja. mooi hè? Het is in brons gegoten. Bij de opdrachtgevers was één vrouw, Suzanne. En daarom de heet naam- de klok Suzanne. Ja, van die. Dus niet alle klokken hebben vrouwennamen. Nee, niet alle klokken. Nee, dat dacht ik ineens. Nee. Oh jongens, mag ik niet heel even de klepel laten vallen? Ja. Oh, pas op. Ja. Daar komt hij. Nou denken ze in het dorp dat er iets is, hè? Het is een prachtig geluid. Als je deze klok hoort in het dorp, hè, dan voor mensen... Begrafenissen natuurlijk, huwelijken. Absoluut. Hij betekent zoveel voor mensen. Want het is niet alleen Ja. het ritme van de dag, waardoor mensen altijd weten hoe laat het is. Maar het is ook op bepaalde momenten dat hij luidt bij het ingaan van de kerkdienst, bij begrafenissen, bij Ja, huwelijken. tuurlijk. Precies wat je noemt. Ja. Dus dat is voor mensen in het dorp echt een dierbaar geluid. Ook die klank. Die is Zou ze met- nou geschrokken zijn van mijn... Nee, ik denk 1 keer dat Net goed, dat hè? begrijpen ze wel. Ja, zeker. Nou, Ja. ik dank je wel, Suzanne. Zo ze gons nog na. Prachtig. Zullen we naar beneden? Ja, heel Het is goed. hier best Heel koud, goed. hè? Het is hier best koud, ja.